Jongens, de vlog is begonnen. Oh, nee toch. Hoi! Ja, we hoeven niet meer te vertellen waar we zijn. Want Dat staat in de titel. Nee, trouwens. Wel, dat ga ik wel in de titel voor. Dat komt wel in de Er titel. staat andere land erin. We zijn in Kroatië. Wel even met je gezicht naar de camera. Dit is... doe eens even sociaal. Ja, doe eens even sociaal naar de kijker toe. Kom op, die neemt ook gewoon even de tijd en de moeite. Ik ook. En je bent nu met hele andere dingen bezig. Het is toch heel respectloos naar de kijker toe. Ja, jullie ook. Nou, ik ben aan het koken. Ik ben aan het opruimen. Ik zorg ervoor dat we... Jij was degene die voorstelde dat ik de Ja, ik camera dacht, je er nu begint al op. een leuke intro of zo. Doe wel iets. Oh, dit is... Stap in. We zijn in onze eerste Airbnb. Dubrovnik. Oh, steeds. Een hele authentieke keuken. Ja, rustiek. Ja. We wouden eigenlijk hierop koken, maar het lijkt meer op een waar je Hans in stopt, van Hans en Grietje. Ja. Ja. En de hek zit achter de camera. Wat het Nou jongens, wij zijn nu hier in Dubrovnik. En dat ligt in Kroatië, helemaal in het zuiden van Kroatië. En wij gaan naar Montenegro toe, morgen. Naar Budva, dat ligt hier in de zee. En vanuit Budva gaan we het land rond. Gaan we zo een rondje maken. Door het hele land. En eindigen we daar bij Kotor. En vanaf Kotor gaan we terug weer naar Dubrovnik. Die gnocchi die kokkelt wel een beetje. Oh. Wilde heel graag gnocchi maken. Ik weet niet. Oh. Oh, dat is balsamico. Oh, dat is wel te zien. Balsamico, Oh, nee. met peper. Ja. Waarom hebben ze zoveel shit maar niet van peper? Deze nog. Om de vraag te beantwoorden, is 500 gram gnocchi genoeg voor... Gnocchi. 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 Knokkie. Ja, dat is beter. Gnocchi. Knokkie. Bovenop. Is dat genoeg voor 3 personen? Ja. Als het zo in de pan kijkt. En een ui van 300 gram. Zeg ook wel. Het wordt nu een beetje haché of zo. Ja, het ziet er een beetje fucky uit. Maar goed. Hebben jullie zin in deze vakantie, jongens? Absoluut. Ja. Ja. Nou, ziet ze, jij ook? Ja, zeker. Nee, meer ook dat je Oh. in de kamer wil doen. Nou, mooi dat we er allemaal zin in hebben. Wij staan nu in de oude stad van Dubrovnik. Beeldje en shit. Jilder is niet mee. Hij voelde zich een beetje moe. Snap ik ook wel. We zijn iets van 4:30 opgestaan vandaag om erbij te zijn. Om hier te zijn. Zeg het weer helemaal verkeerd. Net iets te veel goedkoop bier gehad. Ze verkopen hier de flessen in 2 liters. Het is gewoon plastic flessen. Best wel apart. In ieder geval, dit is de oude stad van Dubrovnik. Dit is een beetje de reden waarom we naar Dubrovnik zijn gegaan. En het is eigenlijk nog veel meer van dit. Het is best wel... Game of Thrones heeft hier ook nog scènes geschoten, weet ik. Het ziet er best wel mooi uit. Ik weet niet hoe het met jou zit. Maar het enige jammer wat ik wel vind is dat je op iedere hoek heb je iets... Ja, of een kledingwinkeltje, of een ijssalon, of een restaurant. En dat het eigenlijk weinig meer de charme wat het vroeger had eigenlijk nog steeds een beetje heeft. Dat vind ik wel een beetje jammer. Kijk, bijvoorbeeld... Je hebt dan hier een restaurant. Daarachter... Als je scherp stelt. Daar dan nog een supermarkt. Je hebt daar dan nog een restaurant. Je hebt daar een kledingwinkel. Nog een restaurant. IJssalon. Zeg maar, Moet ook een beetje eten. Ja, nee, dat snap ik. Maar consumerisme heeft deze plek wel goed gevonden, laat ik het zo dat zeggen. zeker. Helemaal 13 jaar geleden dat je nog Jozef Tito hier had zitten. De lekkere communist. Maar ja, die is inmiddels weg. De oude stad is gebleven, maar het communisme is weg. Het kapitalisme is teruggekomen in deze plek. En dat is goed te zien. Maar het is wel mooi.
Ik vind het eigenlijk wel gaaf dat ze dus in zo'n hele oude stad met weinig ruimte toch nog de ruimte vonden om toch nog de jeugd een beetje sport en beweging mee te laten krijgen. Door best wel op een kleine ruimte nog een basketbalveld, een soort voetbalveldje, 2 basketbalvelden zelfs, hebben weten te creëren. Ja. Goedemorgen Jarno. Goedemorgen Hilda. Another day, another dime. Another day, another dollar. Het is dag 2, we zijn nog in Kroatië. Dus is alweer vlees aan het maken. Dan throwback naar Duitsland bijna. Dat zeggen, zoek de verschillen. Ja. En er zit ook alweer aan bier. Het is wel mooi, je hebt bier hier in plastic flessen van 2 liter. Ja, dat zei ik gisteravond ook al. Oh ja. Ja, toen was je niet mee. Shit, Ja, je staat er 2 keer in de video. helaas. Ja. Nou, prima bier. Van mensen die slecht gehoord zijn of Ja. vergeetachtig. Of gewoon niet hebben opgelet. Ja, Hier zit hier in plastic fles. in de video waarschijnlijk nog maar een minuut geleden of zo. Maar niet uit. Ja, van de 3 minuten die we inmiddels onderweg zijn. Oké, nou. Tot later. Wat vind je van Dubrovnik? Tot nu toe erg mooi. Heel erg mooi. Dat is Ja? het enige wat ik erover kan zeggen. Het is echt Oh. mooi. Het is een mooie stad. Het is een mooie stad. Ziet ze? Ja, wij waren er gisteravond al. Ja. Nee, op zich kan ik me daar wel bij aansluiten. Maar het heeft natuurlijk ook wel het authentieke. Het heeft wel wat. Karakter. Voelt je ook wel weer veilig met die hoge muren. Dat ook. Voelt een beetje als Harkema. Veilig. Mooi. Veel diversiteit. Karakter. Ook. Ik heb hier volgens mij nog niemand van Afrikaanse afkomst gezien. Dude, dat is ook niet waar. Ik heb er nog Dude. niet gezien. Wanneer dan? Ah, ja. Ah, net zoals die Mercedes zo Ja. net, hè? We hebben- Jullie moeten. Dat moet je even uitleggen. Ik zeg gewoon Ja. dat ik 1 Mercedes heb gezien en zij geloven dat niet. En gaan vervolgens vertellen hoeveel Mercedes ze zien. Ik had er nog maar zagen 1 er wel. gezien. Dat kan. Nou, ze waren niet meer op 2 handen te tellen. Op een gegeven moment. Op den duur, ja. Maar in het gedeelte waar wij zitten, daar heb ik nog maar 1 Mercedes gezien. Zijn we weer bij het basketbalveldje. Ja, Jilde wilde het nog een keer zien. Nu bij daglicht. dat is mooi. Bosbrandje wel. Lid. Nieuw dag, nieuw land. We zijn in Montenegro. En ja, dat is natuurlijk heel mooi. Maar de eerste dag dat we hier zijn, is direct een nationale feestdag. Oh, kan ik dit even aanpassen? Iets donkerder, net zoals in de vorige vlog. in laten. Ja, natuurlijk. Ja, net zoals, ja, dat ga ik ook zeker doen. Maar het is direct ook een nationale feestdag. Oftewel, vrijwel niks is open. En we zijn gisteravond, zijn we nog, vlak voor sluitingstijd, hebben we nog water opgehaald. We willen onszelf inderdaad vergiftigen. Nu gaan we kijken of er nog iets open is waar we wat eten kunnen. En anders leek ik op M&M's. Ja, we hebben M&M's. Got the bag. Kijk, kaart van heel Montenegro. Nu zijn we hier. Budva. Morgen, nee, overmorgen gaan we hier naartoe. Je hebt een heel groot meer. En daarna gaan we door. Hier naartoe. Ook een meer. Daarna daar naartoe. Dan heb je bergen. En uiteindelijk gaan we weer helemaal hier naartoe. Naar Kotor. En kijk, dat zit zo in een baai. Dan heb je mooie fjorden. En uiteindelijk gaan we weer door naar Dubrovnik.
Zeg het eens jongens. Zit er aan het ontbijt? Nou, nog niet. Krijg je Besteld. ontbijt? Het is onderweg. Maar we zitten wel al aan de gewone koffie. Dat was eerst ook al even een uitdaging om dat uit te zoeken. Vond ik Campino. Kan ook nog. Het is een goed bakje. Ik ben er content mee. Geen uitblinker. Oh ja, het strand. Nu bij daglicht. Dat gaat de veerboot naar een verrassing bij waar hij naartoe gaat. Want wij gaan hier daar ook op stappen. Doe jij mij het woord Dildo? Ja, dat filmen. Hawaii Beach. Niet over. Ik ga dat Jilda alleen. Nee, Jilda doet het niet zo goed, dus jij moet het overnemen. Zeg het eens. Nou, we zijn hier net met de boot aangekomen Hawaii. op Hawaii. Want zo heet dit eiland. Ja, we werden vriendelijk ontvangen door deze zo dames. We hebben ook allemaal een Hawaii shirt aan. Ja. Laat dat niet aan jullie aandacht ontgaan. Nou, nog net geen kokosnoot in de hand. Dus, Nee, dat missen we alleen nog. Kan niet alles hebben. Oh, these whack jokers always lying well. Got the balls for 'em, that's my clientele. Man, I got a secret I would never tell. Last one it did, so I'm dying jail. But I'm by the pool, living hella well. Got side coming and they well aware. Then I'm on the way straight to Delaware. Man, you always win, you should try and fail. Misfits, music they lose. Jongens, even een korte onderbreking van de vlog. Niet luisteren naar die gitarist naast mij. Met een restaurant naast ons werd James Blunt You're Beautiful gespeeld. En dat is al de 4e of 3e keer in 2 dagen dat we dit hier horen. Ergens heb ik het idee dat Montegrijnen heel erg veel houden van James Blunt. Zoals het hoort. Hele goede muziek. Kleine onderbreking. We gaan nu weer verder. Sitting alone in my room, thinking about what I'ma do. Ik ben een beetje moe. Ik weet niet hoe het met jullie zit. Valt voor hem wel mee. Energiek. 4 uurtjes geslapen. Super groot vlieg. Nog steeds aan de zijkant van je pet. Kevertje. Ja. We hebben nog een avondje zitten drinken met 3 meiden uit Turkije. 5 uur pas geslapen. En 9 uur hadden we alweer de auto. Ik voel me een beetje misselijk. Jongens, weer even een 3FM op reisstukje. Door heel wat voormalig Joegoslavië staan allemaal zulke betonnen gedenkmonumenten. Dit is dan een gedenkmonument voor de slachtoffers van fascisme. De Tweede Wereldoorlog zou dat wel zijn. Het is lekker beton. Zoals alle... Ik wil je niet onderbreken, maar Hoe ziet ze door me onderbreken? het staat van 1919 tot 1945. Dus. Ja. Nou, toen was fascisme ook een beetje gaande. En het was communistisch dit land natuurlijk, zoals we allemaal wel weten. En communisme en fascisme, dat zijn geen vrienden van elkaar. Die mogen elkaar niet. Heb je daar nog wat aan toe te voegen? Fietsen. Nou, wees wat liever voor elkaar. Dat vind ik een hele mooie boodschap. Dit is een meer. En de bergen daar aan de andere kant, dat is Albanië.
fish in the water. Teleurgesteld. Dus niks af van onze kookkunsten. Gewoon weer AVG vanmiddag, of niet? Jazeker. We zijn er wel in het buitenland, maar we kunnen gewoon Nederlands eten. We zijn nu net terug van het zwemmen. Was hartstikke leuk. Ja, ik vond het wel leuk. Jilde zegt dan wel mooi. Ik vond het wel leuk. We moesten er ook wat voor doen, hè? Oh. We moesten er ook wat voor doen. Ja. Wel, Goeie, gewoon een kwartiertje lopen naar beneden. Barre tocht. Niet echt verharde weg. Gewoon hazenpaadje. Ja. op zich waren de bergschoenen geen overbodige luxe. Nee, klopt. Een beetje stevige schoenen, dat was wel lekker. En die had ik aan. Jildo niet. En nu gaan we lekker AVG eten, zoals je hoorde. Oh ja, trouwens, kijk. Het uitzicht. Lukt het, Jilda? Het is anders. Hans anders. Kijk. Nou, jongens, ik wil even de mensen de wijngaard laten zien. Ja, kijk eens, wij zitten hier. Wij verblijven hier langs zij een wijngaard. En als het goed is kunnen we daar vanavond wijn halen. Het rijden is gewoon een beetje doe je wat je wil. Dus ik ga nu vol door rood rijden en let op. Nee. Maar iedereen doet hier maar een beetje wat ze willen. Mocht je nog niet doorhebben, dit is de hoofdstad van Montenegro. Het is Podgorica. Oh, mooie brug. Zo, oh. Erasmusbrug, jongens. God damn. Oh, en daar gaan we overheen. Oh, niet scherp gesteld. Ja, nu wel. Kijk. Oh. Oh. Jongens. Oeh, kijk. Oh, maar dat is mooie reclame. Groot gebouwtje. Jongens, de hoofdstad heeft wel een goede vibe. Ja. Gewoon net. Redelijk. Maas bekijken me, jongen. Moet je kijken, jongen. Dat is een mooie brug, jongen. Dat is. Oh, kijk eens. Over de rivier. De is. Oh. Bergjes in de achtergrond. Action Bronson aan. Hoe of dat? Leuk feitje over Podgorica. Het is qua inwoners ongeveer even groot als Leeuwarden. The more you know. Een ander dingetje over Montenegro is dat ze overal waar maar mogelijk is hun vlag graag ophangen. Dat doet mij een beetje denken aan de vuurnatie van Avatar. Of de gewone nazi's van de Tweede Wereldoorlog. Dat ik op heel veel. Ja, wil je dat ik erin haal? Ja, doe maar. If all you want is entertainment, if you can't have it, you make hell. Don't make no one. Jongens, om je even mee te nemen. Nu we naar de volgende B&B moeten. Onthoud dat dit zo'n 4 kilometer nog doorgaat. We zijn bij het huisje aangekomen.
En eigenlijk, dit huisje is toch echt wel een house tour waard. Want we beginnen hier op het balkon. De kers op de taart, zeg maar. De kers op de taart. Zo. Ik moet eerst laten doen. Ja, jij moet, ja. Maar jongens, kijk eens. Oh, wat een mooi uitzicht. Oh, dat is een mooi uitzicht. Dat is prachtig. Zo, gewoon van je eigen bedje. Kijk eens, man. Als je in het bedje gaat liggen, dan wil je gewoon niet meer wakker worden. Kijk hier naar mij. Kijk, je kan ook hier beneden. Helemaal beneden in het huis. Oh, ik ken dit. Zo. Wow. Hey. Welkom. In de steenpapier schaarkamer. Ja, want we willen eigenlijk allemaal wel hier slapen. Dus, want... Nog een regendouche. Je eigen privé regendouche. Het is ook het meest dure huisje direct. Wat we deze hele vakantie hebben. Maar het ziet er wel naar uit dat het waard is. Wat vind jij, Sietse? Absoluut. Elke euro. Elke euro, dat denk ik ook wel, ja. Hij laatste euro misschien niet. Nou, op de laatste 2 euro na. Life like this sure is sweet, huh? It definitely is. We zijn weer bij een meer. Nog meer? Inderdaad, nog meer. Successful joke. Funny man. Wat vinden we van het uitzicht? Machtig. Machtig. Ja. Het ziet er wel immens uit, gewoon die enorme berg daar ook nog achter. Surrealistisch of zo. Ja, het zou een mooie achtergrond zijn voor Windows. Doe me een beetje denken aan Amerika of zo. Of Canada, daar zie je ook altijd zulke foto's van zulke uitstrekloze meren, hoge bergen, bomen, bos. Het is gewoon hier in Europa. Zonder jetlag. Zonder jetlag. Ja. Ja. Dus wil je nog een keer Canada of zo ervaren, maar je haat vliegen? Kom naar Montenegro. Parkeren kost wel 3 euro. Nee, 2 euro. Oh ja? Wil je dit op het internet? Ja. Dan wil je eens een kijker uitleggen wat we vanmiddag gaan doen. Raften. En ik ga aan de rechterkant van een boot. Ik heb op Google Maps gekeken. Dan hoef je midden te peddelen als het goed is, hoop ik. Want ik ben een lui. U hoort het hier. Als de boot over kop slaat vanmiddag. This man is guilty. Titanic, motherfuckers. Ik neem waarschijnlijk deze camera niet mee. Het is Dat snap ik niet. Nou, ik snap dat wel, dure camera. Maar gelukkig heb ik nog die neppe GoPro voor mij. Dus hopelijk kan ik daar nog wat shots mee maken. Maar nu gaan we ontbijten. Oké, doei. Are you mad? Must be out of your mind. You look so sad, have a spliff, yeah, how she bad. Yeah, she racking up 10 lines. Come and take a walk on the wild side. And I beg nobody fucking up my vibe. Ain't nobody take the bop on my stride. And a man don't dance, got too much pride. When we raise our glass, it got gloss in the eye. Eye for an eye makes the whole world blind. Don't fuck up my high. We zijn nu net klaar
met raften. En wellicht zaag je het al op beeld. Maar we zijn nog langs deze brug geraft. En hij is bijzonder hoog, kan ik je vertellen. Moet je eens kijken, man. God, man, nu. Ik durf er nauwelijks bij in de buurt te staan. Zo. Jongen, maakt mooie kiekjes. Ik durf nauwelijks op de rand te staan. Jij? Ja, je hebt hoogtevrees, hè? Ja, wel een beetje. Dat is iets minder waarschijnlijk. Ik vind het wel vet. Volg mij even. Ja, zulke dingetjes. Ja, nee. Gaat hij duwen? Nee, serieus. Niet met mijn telefoon. Oh. Ja, ik film al lang. We zijn weer bij meer. Nog meer. Haha. It never fails. It never fails. Want we wilden nog wat doen, want het is onze laatste dag. En ook tevens tweede dag. Oh, kijk, weet je wat? Ik zit nog mooi hier neer op het bankje. Kijk, oh. Zit ze niet meegenomen? Oh, Siets houdt hem wel vast. Nog beter. Oh, niet vasthouden. Ja. Ah, kijk, nu hebben we onszelf ook nog eens beeld. Dan zijn we beter. Raften was leuk. Nu een reflectie doen op het raften. Ja, was wel tof. Ik had wel iets meer actie verwacht, maar er werd ook verteld voor deze tijd van het jaar is het water wat rustiger. Eigenlijk moet je iets eerder in het jaar gaan, dan heb je wat meer smeltwater natuurlijk. Maar alsnog wel genoten. Nou, volgens mij hebben we ook wel nu de shot gezien waarin wij dus... Cliffdive. Cliffdive, hoe hoog was het? 3 meter? 6. Dat is toch geen 6? Met 1, 3 en 6. Oh? En wij gingen natuurlijk van de hoogste omdat we cool zijn. Coole jongens. Ja, maar nu wel een beetje in een rare compositie. Ik zit midden. Ja, nog meer. Nog meer. Kom Ja, mee. dat is wel goed. Kom Een mee. beetje omlaag, beetje omlaag. Zo. Oh. Ja, ik kan nog wel een beetje omlaag. Ja, hou hem hier maar op. Zo jongens, hoort er ook gewoon allemaal bij. Het leuke is nog, dat zal waarschijnlijk de microfoon van mijn hele goedkope GoPro niet hebben opgepakt. Dat ik nog, terwijl ik sprong, schreeuwde ik al fuck me, fuck me. Toen kwam ik het water en het water was ijs en ijskoud. Het was echt maar iets van 11 graden. Wat dus inhoudt dat je maar 11 minuten erin kan zitten voordat je onderkoeld raakt. Fun fact. En dat ik naar boven ging en ik had het echt super koud. En dat ik echt zei van fuck. En dat dus zo'n guy van de raften dacht dat er iets mis met me was. Dus die stak zijn pedal naar me uit. En toen kwam ik zo naar binnen en zei ik, thank you, are you is everything alright? En toen zei ik, it's just so fucking cold, man. En toen dacht hij, oh, what the fuck, man. Dus weer een klein beetje... Siets en ik waren heel slim, zwommen naar de overkant. Wat nergens op zoek, want uiteindelijk moest je weer... Ja, ik weet toen niet waarom ik daar aan dacht. Ik dacht, ja, ik moet gewoon naar de wal. Ik had het koud. En toen moesten we daarna weer terug. Maar ja, word je groot sterk van. Wat doe je daaraan? Ja, huilen. Wauw. Ja, niks meer op toe te voegen? Orthodox kerkje. Het was vele kerken hier. Maar best wel hoog. Je ziet ook al een beetje, we hebben een klim gehad. Was naar mijn mening wel waard, maar het is wel warm. Er staat wel een flinke rij. Want uiteindelijk het idee is, voor de kijkers natuurlijk thuis, je kan de kerk daarin en die gaat in de berg. Ja. Dat is wel erg gaaf. Voor mij staat iets van een Ja, de kwartier rij aan is toch wel in de zon, alhoewel ze hebben wel parasols. Ja, het gaat niet heel snel. Dus we moeten nu een beetje bepalen of we het uitzicht van buiten al mooi genoeg vinden. Of we echt naar binnen willen. $1 million question. Yo, volgens mij het vorige wat wij schoten was nog bij het klooster. Nou, we zijn inmiddels in Kotor.
Ander plekje, ander stadje. Ander schatje. Auto's ingeleverd. Dus Yilder is heel gezet. Helaas, moet weer lopen. Ja, die dagen zijn nu voorbij. Kotor is zelf best wel mooi. Het is de zuidelijkste stad in Europa met fjorden. Nou, is dat niet mooi? Absoluut. Ja, Sietse zegt absoluut. Geloof ik ook. Daarover waarschijnlijk later nog wel meer beelden. Maar we hebben alvast aan het strand gelegen. Het water was ijskoud, zoals het in heel het land is. Ja, ik vond het koud. Oké, niet ijskoud, wel koud. Wel gewoon koud. Het water is hier niet warm, jongens. Dat kan dan I don't beat around the bush. Ja. Als ik het ga veranderen, ga je toch wel. Ik vond het niet super koud. Yilder vond het niet super koud. Daar moest je echt 10 seconden voor wachten. Ja, nou, 10 seconden meer vlog. Gefeliciteerd, jongens. Meer watchtime. Meer watchtime. Woe! We zijn aangekomen bij de laatste dag in Montenegro. Ja, dan weten jullie dat ook. Het moet eigenlijk wel zo staan, hè? Dus qua licht technisch beter. Kijk, dit is beter. Oh. En het is nu 8:45, zoiets. Zoiets. Hij is naar buiten gegaan, hij heeft een ochtendduik genomen. Ja, lekker fris. Ja, zonder ons. Ze lag om 8 uur al in, maar ze lagen nog te slapen. Ja, dus ik ga nu... Jij gaat er ochtendduikje Ja, ik ga ook even nog een uitje doen. Daarna gaan douchen, dan pas ontbijten. Nee, alle tijd laatste dag doen. No motherfucking body. It's young Brownie. Yeah, step into the plate like Barry with the brace on. Standing at a weight around 248. Ain't none of it bacon. Dan, wat zijn we nu aan het doen? Bier drinken. Bier drinken. Ja. Want? We trakteren onszelf op een leuke middag/avond. Ja, en het is heel erg warm buiten, dus we zijn lekker nu even binnen. En we wachten tot het kouder wordt. Zodat we weer naar buiten kunnen gaan. En het dorp verder kunnen verkennen. Maar tot die tijd. Moet je eens kijken waar we helemaal naartoe zijn gewandeld. Voor jullie, hè? Voor de grind. Zo. Cheers. Dit was heel hoog. Het was erg hoog. Dit was heel hoog. Mijn haar is best wel funky. Oh. Siets is ook meegelopen. Ja. Ik heb net Neil Armstrong mag dan wel de maan hebben beland en daar zijn vlag neer hebben gezet. Ik zet mijn bier in neer. Oh. Weten we dat ook weer? Yilder, wat vinden we van het uitzicht? Mooi uitzicht. Maar ik heb er ook nog voor moeten betalen. Dat vond ik wel een beetje raar. Maar een rood, jongen. Maar goed, we zijn er. Mooi uitzicht. Mooi uitzicht. Ja, ik vind dat sowieso. Moet je eens kijken, jongens. Even een blikje, joh. Blikje, ja. Even blikkie. Oh, cool. Scherp. En ik geloof dat we er met dit mooie uitzicht de vlog gaan afsluiten. Ja, want kijk, klim je nu hier overheen. Dit eindigt de vlog mee. Ja, tot later. Nou, dit is het hoogtepunt. Het laatste stukje. Je moet altijd stoppen op je hoogtepunt. Het laatste stukje komt op Live League. Wij gaan nu springen. Ja. Nou, we stoppen er ook mee omdat dit is onze laatste dag in Montenegro. Morgen gaan we door naar Dubrovnik, wat we natuurlijk al eerder hebben gevlogd. En de ochtend daarop, 's ochtends vroeg, vliegen we weer terug naar Nederland. Dus vandaar, bedankt voor het kijken. En Like en subscribe. Oh, ja? Ga je nog een aparte outro schieten thuis, denk je? Nee, denk het niet. Dit is, I don't know, dat weet ik nooit. Like en subscribe. Druk op het belletje. Ja. Comment. Ja. Iets. Maakt niet uit wat. Degene die de leukste comment heeft, Vindt waarschijnlijk niks, maar probeer het alsnog. die wint mijn pet. Die je verloren hebt. Ja, Yilder is zijn pet verloren. En ik kies de comment die wint. Alweer, je hebt de vorige keer ook niks gekozen. Nou, omdat niemand een leuke comment had. Niemand had een leuke comment. Ziet ze? Heb je daar nog wat op toe te voegen? Nee. Oh nee. Nee. Doei!
Oh, we filmen weer. Oh, dit was niet de outro, sukkels. Oh. Herstel. Chill daar. Alsjeblieft.